Oude nacht om, nou, jouw betoon, ik die vertonen in de bus West. Nou, maar jaren, het is hij, we gaan vertochten. Maar dat moet vanmiddag, als Jood, werd het nou weer nijcheck, werd het meecheck bij het Forensisch Instituut. Maar ja, ze er gewoon van 100% match. Dat is het signaal zijn? Ja. Dan is het hem dus? Ja, het is hem. Dat kan door. Wat gebeurt er dan met jou op zo'n moment? Als dat signaal zijn wordt, er is een 100% match, we hebben. Nou, dan zeg ik er gewoon onder die wij. He, want die heeft een vrienden door ogen, doet de zaakofficier niet bellen. Goh, nou dan geeft het door de grond. Dan weet even net wat ze mag. Nee. Ja, dan... maar ja, goed, dan houden Ben al je binnen maar op. En dan kreeg het hele verhaal van Hattejerm natuurlijk. Jongen, ja. Maar we zijn geweldig blij dat we er al binnen, of er al binnen dat het er nooit is. He, want dit wacht je weer spanning, ja. Een stuk spanning tot aan mij. Ken je de man? Nee, ik ken hem net. En nee, die ken hem net. Ja, de Ben ook Wolf, mijn bands ben. Die ben van diezelfde, van de verdachte, maar daar gaan we dan mijn gymnastiek ook of zo, weet ik precies. Ja. Maar vierde voor de rest kennen we die mensen net, nee. Denk je dan echt van, ik ga toch gelijk gaan, want jou gaat altijd zijn van, het moet hier nu de buurt wezen. Ja, nou ja. Maar ja, ik ga het redje een heel even verwachten om de dader te krijgen. Ja, maar en dan valt er een les van die oude om ha. Ja, maar uiteindelijk zei ik ga het altijd warm houden. Ik bij het Openbaar Ministerie, want ik ben blij dat dit er kom is. Ja, je moet eerst ook meer weten. Je moet eerst die tweede check maken plaatsen, laten ze met het Forensisch Instituut en dan jong had ze of een nijdij had ze een persconferentie ook. Ze goed ik jet ha. Is dat nog spannend van je, die tweede check? Of heb je nou zoiets van, nee, dit is hem? Nee. Ja, dit moet hem wezen. Dit moet hem wezen, absoluut.